Dames en heren, ik hoop dat de Nederlanders onder ons Henk, heb je mij verstaan? Ja hoor. Oké. Die mensen uit Brabant ook? Bosplannen en je mag kiezen. En als je erg veel honger hebt, mag je ze allemaal met broodjes. Wij wensen jullie allemaal smakelijk eten. Water. We draaien nu om. Gaan via Stijl, Tegelen, Lering, eerst onder de Zuiderbrug door. Dan onder de Noorderbrug door waar de Tajiri-beelden op staan. Dan gaan we de nieuwe containerhaven in. En we zijn rond 2 uurtjes later zijn we hier weer terug. Het is klaar. Okay. Hey!
Weet je die rust nou niet? Maar daar. Wat kun je allemaal krijgen, Niels? Kom maar voor. Dat mag ik. Je moet even kijken wat er op je bord ligt. Lekker Mozes, die van de hemel. Ja, ja. Thank you.